Nou, in 2001 ben ik in Koekangen komen wonen. Er zaten wel huismussen in Koekangen, maar niet in mijn tuin. En ja, ik heb in het verleden onderzoek gedaan aan huismussen in Wageningen, waar ik gestudeerd heb. En hoe krijg je ze dan in je tuin? Nou, dat is door regelmatig te voeren, maar dan ook liefst elke dag. Want uit mijn onderzoek heb ik dat gevonden, dat dus als je elke dag voer geeft, dat ze dan komen. Ik heb toen een visvoeder gekocht. Dat is een apparaat die voor vijvers bedoeld is. Maar je kunt er net zo goed kanariezaad in doen. Heb ik op een plank, boven een plank bevestigd die hier achter mij staat. En dat is op 2 meter hoogte. Dan kunnen de katten er minder mooi bij, of minder makkelijk bij. En nou, sinds ik daarmee ben begonnen, dat is nou, ik schat al zo'n meer dan 10 jaar geleden, heb ik huismussen in mijn tuin. En dat bevalt me prima. Elke dag krijgen die vogels wat te voeren. En het is maar een klein beetje, want ze kunnen zelf ook genoeg vinden. En, maar dan wil ik ook meer. En ik heb daarna dus ook een mussenflat gebouwd. Niet 1 nestkast, maar een serie van 5 achter elkaar. Die heb ik onder de dakrand bevestigd. En daar broeden nu ook al jaren achter elkaar huismussen. En dat gaat eigenlijk heel goed. En het is zelfs zo goed dat als ik in het naseizoen of na het broedseizoen hier op de plank voer heb laten vallen door het apparaat natuurlijk, daar zitten soms wel 10, 20 huismussen op de plank. En dat bevalt me prima. En ik geniet ervan natuurlijk. Huismussen die verzorgen hun verenkleed heel goed. Dat heb ik dus ook uit dat onderzoek kwam naar voren. Ze willen heel graag veren poetsen, maar ook badderen. En ik heb toen een betonnen badje op de kop getikt. En die heb ik ook in mijn tuin. Er wordt automatisch het water 3 keer per dag ververst. En het is niet alleen goed voor mijn eigen vogels, maar voor mijn mussen, maar ook voor de koolmezen, de merels, de tortelduiven, de vinken, alles, roodbosjes, alles komt daarin. Maar die maken, en ze kunnen er drinken, en ze kunnen er badderen. En niet alleen in de zomer, ook in de winter, mag het een beetje raar klinken, ook in de winter maken ze er gebruik van.